Nou, voor zij is begonnen. Het duurde even bij mij, moest een beetje op gang komen. Maar de bakjes met goede potgrond zijn gevuld. En er is al het een en ander gezaaid. Duizendblad, salie, gemengde sla, bosui. Verschillende soorten kleine wilde tomaatjes, kersttomaatjes, pepertjes, gewone tomaten. En ook in het kastje is van alles voorgezaaid. Hier liggen de witlofwortels, die ben ik vergeten. En er komen steeds meer potten uit allerlei hoeken en gaten die ik ga opkalefaten die dan de tuin in kunnen. De door de slakken aangevreten bolgewassen die groeien toch gewoon door en gaan bloeien, gelukkig. Nou, hier in het kastje staan voorgezaaide tuinbonen, kapucijners, reuzenpeul, koolrabi, grauwe ert, spitskool, bloemendaalse gele en allerlei gemengde kolen, spitsenvooien, witte en rode kool. Er staat ook nog een restje zaaigoed van het najaar, veldsla en winterpostelijn. Nou, die zet ik binnenkort toch nog maar even in de grond, want die veldsla kan nog iets groter, maar hij staat nu een beetje te kwijnen. Ben ik gewoon vergeten. Nou, dat zaaigoed kan hier gewoon groeien tot ik de bedden in de tuin klaar heb en het naar buiten kan. Ondertussen ligt de tafel vol met mijn befaamde kladjes. Uiteindelijk heb ik het dit jaar ook netjes in een Excel-sheet gezet. En dan kan ik weer eens even een keertje aantekenen hoe lang het eigenlijk duurt om iets op te kweken. Wanneer het verpoot moet worden en wanneer het naar buiten kan. Een paar dingen doe ik niet meer. Zo vervang ik de prei door stengelui en gewoon boshui. En natuurlijk zijn er buiten ook alweer een aantal bladgewassen gezaaid. En als ik de rekken klaar heb staan, gaan daar ook nog een paar direct gezaaide ertepeulen en kapucijners in. Dus het seizoen is begonnen. Ik film alleen niet buiten, want vandaag regent het.